welkom bij aflevering 9 van Brunch en Babbels. Met deze week, zij is er weer, Anjik Banjou. En zij gaat weer vertellen over de geneeskrachtige kanten van inheemse planten. En vandaag, ze zegt, Leo, laat je verrassen. Ja, zegt ze niks? Nee, het is een grote surprise. Oké. Dus we gaan het meemaken. We moeten wel de tijd in de gaten houden. Ja, zeker. Ja. Daarna gaan wij op bezoek bij mensen van de Echo Foundation. Echo, ja. Ik dacht dat we vorige week al echo hadden. Hoe komt het? Hoe komt dat? Nou kan ik vertellen, excuses aan de kijkers, we kunnen er echt niks aan doen. Het was gewoon een technisch probleem in de microfoon. En gelukkig, ik heb van veel mensen gehoord dat die dachten dat het aan hun eigen computer lag. Schijnbaar. Nee, het lag aan ons en we konden het niet verhelpen in de montage. Maar ja, we dachten, laten we Tom laten zien, de beelden zeggen genoeg. En jij had er minder last van volgens mij. Ja, jij weer met je koken, hè. Dat gaat altijd goed. Nou ja, dan gaan we daarna verder met Ben Oliano. Hij is de directeur van Cas Bonaireano. En die vertelt over de bouwplannen, of ze zijn heel ver al, de financiering is rond, heb ik begrepen, van 500 sociale woningen op Bonaire. Dus ik weet niet of jij nog een huisje zoekt. Ja, misschien wel in de toekomst. Ik weet niet of je er voor je aanmerking komt, ben ik bang. Maar het is vandaag 5 mei. De reden, een mooie aanleiding om te luisteren naar Boy Antoine. Dat is een journalist, een historicus. Die heeft al diverse boeken en documentaires geschreven over de Tweede Wereldoorlog. Hij gaat ons vandaag even vertellen, wat is er nou gebeurd in die Tweede Wereldoorlog op Bonaire? Okay. En hoe was het de bevrijding? Daar ben ik heel erg benieuwd naar en daar gaan we ook nu mee beginnen. Succes, Leo. Dank je. Dag, Boy Antoine. Hallo, Wat fijn dat je er bent. Ja. Luister, terwijl daar op de achtergrond, hoe mooi tijdsbeeld is dat, kleine kinderen hier met plezier zwemmen, is het nog steeds vandaag 5 mei. En het is toch een moment, hang erbij, geef niet. Het is toch steeds een moment om eigenlijk weer even stil te staan bij die vreselijke oorlog, de Tweede Wereldoorlog. Ja. Maar voordat we daarmee beginnen, even jou voorstellen. Je bent journalist, auteur, verbonden en Archivo Bonaireano. Ja, Archivo Bonaireano, dat is Bonaireaans archief. Ja. En wat betekent dat? Ja, ik verzamel boeken, ik doe interviews met vooral oude mensen en al die interviews worden bewaard voor de toekomst. En ik maak ook televisieprogramma's, ook met oude mensen, maar ook met de nieuwe generatie. Ja. En dat is gewoon geschiedenis van Bonaire, cultuur en zo vastleggen. En heb jij nu ook al iemand, misschien een beetje raar gevraagd, die jou al gaat opvolgen? Nee, helemaal niet. Die zou het moeten zijn. Nee, ik had het net met mijn dochter erover toen we hier naartoe reden. Ik zei, wie gaat het overnemen? Ja, precies. Ik heb het wel geprobeerd een paar keer, maar die jongere generatie die is echt niet zo geïnteresseerd in dit vak. We kunnen het digitaal bewaren, maar de tijd gaat door. Dus nou, misschien als er nu iemand kijkt en jou hoort, dan kan die altijd een afspraak met jou maken om te kijken. Al vrijwilligers. Vrijwilligers, gewoon nodig om dingen te activeren en zo. Erfgoed, toch? Ja, dat klopt. Hey, ik heb je uitgenodigd, het is 5 mei. En dat is toch de dag waarbij we stilstaan op die Tweede Wereldoorlog. En wat ik niet weet, wat heel veel Nederlanders denk ik ook niet weten, wat heeft zich nou daar in 40, 45 hier op dat kleine Bonaire afgespeeld? Kan je me zo vertellen, denk ik? Ja, je kan 3 richtingen gaan. Eerst op 10 mei, toen de Duitsers Nederland binnenvielen. 10 mei 1940. 1940, ja. Toen raakten ook deze eilanden betrokken in de Wereldoorlog. Alle Duitsers op Curaçao en Aruba werden opgepakt en naar Bonaire gebracht. Hier eerst opgesloten in de scholen en na 3-4 maanden hebben ze een gebouw opgetrokken waar nu Divi Flamingo is. Okay. En dat was een interneringskamp voor de Duitsers. Maar samen met de Duitsers werden ook opgepakt de Joden die op Curaçao en Aruba wonen. Ook de staatsgevaarlijke inwoners van Aruba en Curaçao, 3 in totaal. Die werden ook naar Bonaire gebracht en hier opgesloten daar waar nu Divi Flamingo ligt. Dat is 1 richting. Die andere richting, dat is de Bonaireanen die waren bekend als zeelui. Dus zij werkten, ze voeren aan boord van de tankers van de Lago, dat is de Esso van Aruba. Dus die olieraffinaderij en ook bij de Shell op die tankers. En de derde richting, dat is hier op Bonaire had je in die tijd
ik noem dat een Amerikanenkamp. Dus de Amerikaanse soldaten die werden hier naartoe gebracht vanaf 1942 om het eiland eigenlijk te bewaken tegen aanvallen van onderzeeboten. Maar dan toch even mijn hoofdvraag. Er zijn zeeboten, dus de Duitsers zien een bepaald belang om hier aanwezig te zijn, terwijl er een grote oorlog in Europa is. Je zou zeggen, die is veel belangrijker, maar waarom waren ze dan toch ook hier met U-boten? Wat viel hier te halen? Of de olie. Dus olie vanuit Venezuela, ruwe olie, die werd hier naartoe gebracht en daarna als benzine naar Europa vervoerd met grotere tankers. En die benzine werd gebruikt voor de allieerden om Duitsland aan te vallen. Dat was het eigenlijk. Puur de olie? Ja, het ging om de olie. Maar de KNSM, de Koninklijke Nederlandse Stoombootmaatschappij, die had ook schepen in deze buurt. En die werden ook aangevallen. Het was gewoon, voor de Duitsers was Nederland, waren wij eigenlijk een vijandige staat. Ja. Dus daarom werden die schepen de vijand. Ook aangevallen. Dat was het probleem. En hoeveel levens heeft dat gekost? Van Bonaire alleen 38. Okay. En in verhouding hebben Bonaireanen het meest geleden bij die oorlog. Dus, want wij waren de zeelui. Terwijl volgens mij meer oorlog was, als ik het goed begrijp, in de relatie met Curaçao en Aruba. Ja, maar het waren die zeelui. Ja, vooral Bonaireanen en Sabanen. Okay. Maar Saba ook. We hebben zo'n monument, een herdenkingsmonument bij Passangarang in de buurt, bij die pier. Kijk, en je ziet een heleboel Bonaireaanse namen. Scheptong, Bernabela, Janga. Die hebben eigenlijk het meest geleden. Vooral in 1942. Want op die datum, het was de 16 februari, werd gedurende één nacht werden een stuk of 4, 5 tankers aangevallen door 2 U-boten. Bij de kust van Aruba en Venezuela. Die tankers bij Aruba waren bijvoorbeeld de Oranjestad, de Pedernales, de Arkansas. En bij de kust van Venezuela, Monagas, San Nicolás en in Tijuana en een paar andere. En daar aan boord, daar waren een heleboel Bonaireanen. En los van de Bonaireanen ook een heleboel andere bemanningen. Ja, Chinezen bijvoorbeeld. Dus het aantal slachtoffers was veel meer dan die 38. Ja. Aruba bijvoorbeeld, die had bijna geen bemanningsteden op die tankers. Ja. Curaçao wel. Ja. En dan vooral Bonaire en Saba. Juist. Ook eentje misschien uit Stasia of Sint Maarten, maar het was Bonaire en Saba die het meest geleden hebben bij die oorlog. En al die tankers die allemaal om zijn gekomen, liggen die daar nog steeds op de bodem van de zee? Dat is een goede vraag, hè? Nou ja, ik zie de duikers al denken. Ja, de Pedernales die is eigenlijk nooit gezonken. Ik heb een foto van, die kan je, het werd later kleiner gemaakt en het bleef varen. Maar de Oranjestad niet. Maar de schroef van de Oranjestad, die hebben ze wel uitgehaald later uit de zee. Okay. Niet lang geleden, een paar jaar geleden. Okay, het is nu een museumstuk op Aruba, in de buurt de Rancho bij Oranjestad. Okay. Daar heb je die schroef van de Oranjestad. Terug even naar Bonaire, want jij zegt dan had je dat kamp daar waar nu Lieve Flamingo is. Ja. Is daar nog iets van te vinden in het resort? Of? Nee, helemaal niet. Het waren bungalows. Okay. En later is het Hotel Zeebad geworden. Okay. In diezelfde staat, dus met die kleine gebouw, houten gebouwen. Maar ik weet nog, één van die bungalows, die zit ergens in een knoek. Okay. Er is een beetje bijgebouwd, maar je ziet het nog. Okay. Dat is van Benny Anthony, Tramontagne. Ja. Hey, dan, wie deed dan de bewaking van die Duitsers in die interneringskampen? Hadden we hier Hollandse soldaten dan ook? Ja, je had een paar, eigenlijk militaire politie. Okay. En schutters. Er werd hier op deze eilanden een schutterij opgericht in de oorlog. En zij deden de bewaking. Maar het bewaken van het eiland
zelf was bij de Amerikanen. En nou het eindpunt, dan is het 5 mei. Dan is het in Nederland overal feest, bevrijding. Hoe was hier 5 mei? Ook echt 5 mei bevrijding? Mochten die mensen ineens allemaal naar huis uit die Indonesische kampen? Nee, het is niet direct gebeurd. Nee, oké. Er was een overgangsperiode van zeker 2 jaar. Er is een boek ook geschreven, het heet Wuiven vanaf de Waranda. Een neef van mij, Jonas Santiago, heeft het geschreven. En hij legt het goed uit in een 400, 500 pagina's boek. Er is zoveel onrecht gepleegd tegen die mensen. Kijk, er is zelfs een priester, een katholieke priester, opgepakt in 1940, Pater Brennecke, omdat hij een Duitse afkomst had. En die werd hier op Bonaire gebracht en later heeft hij een beperkte vrijheid gekregen en werd als kapelaan bij de katholieke kerk hier. Maar er is veel onrecht gebeurd tegen die mensen, want ja, die mensen, het was waren vijanden van Duitsland eigenlijk, maar ze hadden eigenlijk niets te maken met de oorlog. Ja. Maar het besef wat nu ook tegenwoordig steeds meer komt, niet iedere Duitser was fout, niet Joden helemaal niet. Bedoel. Maar toen was het soort oorlog gewoon. Ja, dat klopt. En die Joden, dat is ook een belangrijk punt. Die Joden die zaten eerst in het kamp samen met ons. Ja. Maar later hebben ze beseft, dat kan niet. Toen hebben ze de Joden eruit gehaald en naar plantage Guatemala gebracht. En daar hebben ze in de tuinbouw en zo gewerkt. Dat was ook, en ook Fontein was een familie Lieberman, dus een Duitse Joden. Die werden daar gebracht, want ze konden niet bij die Duitsers. Maar dat toch begrijp ik dat niet helemaal, want die Duitsers die Duitsers werden opgepakt, maar dat was de vijand. Maar die Joden waren toch geen vijand van Nederland? Ja, maar werden die Joden opgepakt? Er was een consternatie hier. Dus, soms waren het de Duitse Joden. Dan moet je ook niet, de Lieberman bijvoorbeeld. Lieberman, die was een Duitse Jood. Dat was het. Het was niet dezelfde Joden en die je moet in die tijd denken. Oorlog, Joden, Duitsers, zo, Duitse Joden. Zo is het gegaan. Ik vind het een helder verhaal. Al jouw werk is nu ook wordt steeds meer gedigitaliseerd. Ja, we zijn is bezig. Toegankelijk ook voor iedereen eigenlijk? Ja, we hebben zelf een website, archievebonaire.com. Oké. We hebben Bonaire. Breng het even in beeld op, archievebonaire.com. We hebben Bonaire.tv, al die programma's die ik heb gemaakt met interviews met die oude mensen van Bonaire vroeger, die staan erop. Documentaires staan erop, ook materiaal van andere mensen, die staan op die websites. Dus, en we hebben een bibliotheek, die is toegankelijk voor iedereen. Gewoon een afspraak maken bij de krant extra en dan kun je het bezoeken. Daar schrijf je ook columns in, dacht ik, hè? Als journalist dan weer. Dat klopt. Ik noem mezelf geen journalist, ik ben krantenschrijver. Krantenschrijver. Ik introduceer die als journalist is een te groot woord, hè? Nou ja, kom, je verdient er wel, denk je doet onderzoek, je geeft commentaar. Ik wil ontzettend bedanken voor dit interview. Mooie interview had ik niet kunnen krijgen op 5 mei. En wij gaan weer verder op lichte voet met de kindjes achter ons. En ook een beetje feest vieren dat het bevrijding is. Koken ook nog. Ik heb het programma 1 keer gezien. Ja, ik ga nu ook het stokje weer overgeven aan Koyan. Je moet er eens uitnodigen om een leguane soep te komen maken. Oké, hoor je dat? Koyan, leguane soep moet je maken. Hij gaat het nog doen ook, hè? Ja, ik had ze zelf vangen voor hem. Oh goed, doen we. Hey, mooi, bedankt. Ja, leuk dat jullie weer kijken. Ik wil vandaag tomatensoep maken. Want van een goede tomatensoep is eigenlijk niks mis mee. Dus gewoon lekker. En eerst met een uitje snipperen. En een uitje heeft altijd smaak aan een gerecht. Breng de smaak een beetje omhoog. Dus die gaan we even aanfruiten. En een beetje olie. Ik ga het tomatenpuree gebruiken en blokjes tomaat, bloem voor de roe. Ik heb groentebouillon en een klein beetje ketchup voor het zuurtje van de tomaat een beetje weg te werken. Mijn moeder zei altijd, een huishouden zonder ketchup en curry is geen huishouden. Dus vandaar dat ik altijd ketchup gebruik. Even lekker het uitje aanzweten. Dat is dus schaar maken zonder de kleuren, anders krijg je wat stukjes in je tomatensoep. Dat hoort ook weer niet. Tomaatpuree erbij.
doen we dan een beetje mee ontzuren. Omdat de tomatenpuree altijd een beetje zuurig is, maar je de zure smaak eruit. Nou, dan kan de bloem erbij, dan maken we een roux. Zorg voor de binding. Dan gaan we de bloem even gaar maken, zodat de gluten zorgen dat het gaat binden. Als het komt aan je roux warm is, gebruiken we koude bouillon. Heb je warm bouillon, kun je koude roux gebruiken, dan lost het mooi in elkaar over. Dus ik heb een warme roux, dus dan gaat er koude bouillon op. En dan mogen we overschakelen op de garde. Je kan die boter en die bloem, dat lost dan mooi op in de koude bouillon. En dan krijg je een soep zonder klontjes. En als het een beetje dik is, omdat er te weinig vocht in zit, dan kun je hem mooi glad roeren. En dan kunnen we straks weer bouillon toevoegen en dan kan je de dikte bepalen. Nou, dan kunnen de blokjes erbij. Een goed gevulde tomatensoep. Met stukjes. Ja, je kunt natuurlijk ook nog even met een blender erin, dat alles fijn is. Maar misschien is het wel grappig als je een beetje tomatenblokjes proeft. Nou, een scheutje ketchup. Een beetje peper. Je moet even aan de kook even doorkoken. Dat die bloemsmaak ook een beetje verdwijnt. Ja, je kunt nog extra room toevoegen, crème fraîche, maar ik hou het echt mooie, pure tomatensoep. Ik doe er straks wel ik heb allemaal basilicum gehakt, slagroom opgeklopt, door elkaar gespat, doe ik een mooie knel met basilicumroom op. Want basilicum en tomaat is wel een mooie combinatie. Een klein beetje zout. Een beetje peper. Kijk, een mooie, gebonden, gevulde tomatensoep. Een mooie dot basilicumroom. Takje erop. Leo, kom je proeven of ga je naar de volgende gast? Dankjewel, Cor-Jan. Dat soepje dat ziet er weer heerlijk uit. En voor mij is het tegelijkertijd een bruggetje. Want de tomaat behoort tot de familie van de nachtschade. En jij zei tegen mij, ik heb een surprise. Ja. Maar ik zag ze en ik ken ze, want dit is de yucca. Veel meer weet ik er niet van, maar ik weet wel dat het ook tot die familie van de nachtschade is. Maar dan heb ik wel gelijk een vraag. Ja. Wat is dan de overeenkomst? Nou, ze behoren allebei tot de nachtschade. Ja. Dat is de overeenkomst. Maar wat Alleen doen- bij ja. de tomaat eet je de vrucht. Ja? Dus de tomaat. En dit hiervan, de yucca, daar eet je de wortel van. Want dit is eigenlijk een deel van de wortel. Het is een wortel. Ja. En net als de aardappel, dat is ook een nachtschade. Daar eet je dus ook de verdikte wortel van. Ja. En bijvoorbeeld, je hebt ook andere planten waar je, bijvoorbeeld de aubergine, daar eet je ook weer de vrucht van. Maar bij de nachtschade is het zo dat je maar één deel ervan kan eten. Juist. De rest is zeer giftig. Dus de yucca, dit is giftig. dit is giftig. Dan mag je het niet eten. En Nou, ook zelfs de besjes hiervan, nee, zeg maar. het is zelfs supergiftig, de besjes. Hoe giftig? En het is heel giftig. Ik weet niet hoe giftig, ik heb het nooit uitgeprobeerd. Nee. Maar dat het giftig is bekend. Ja. Je krijgt er buikpijn van, of misschien wel erger. Je kan ziek van worden, ja. Ja. Je kunt vaak ook ziek van worden, bijvoorbeeld de yucca, als je die hebt geoogst en het heeft een open plek, dan begint het na 2 dagen blauw te worden. Dat is blauwzuur.
Dat is ook een soort gift. Oké. Dus de yucca mag je alleen gebruiken wanneer hij helemaal wit is. En als hij blauw begint te worden, dan moet je hem wegdoen. Dan is het niet meer goed. Maar ik zie aan de buitenkant zie ik niet of hij aan de binnenkant wit of blauw is. Dat klopt, omdat ik heb hem net uit de grond gehaald bij mij thuis, want het groeit bij mij. Ja? Maar als ik hem doormidden snij, dan zie je dat hij wit is. En dan haal je alleen het velletje af, net als bij de aardappel of bij de zoete patat. En dan zie je dat binnenin, dat het wit is. Maar wordt die blauw als je te lang bij wijze van spreken? Na 3 dagen wordt dit blauw, ja. Maar je kan het kopen in de supermarkt. Je kunt het kopen, ja, ik weet niet hoe ze dat doen. Maar hoe doen ze het dus binnen 3 dagen? Ik snap dat niet, maar ik heb ze wel gehad, dat ze ook blauw waren toen ik ze mee naar huis nam. Dus dit is al waarschuwing 1. Ja. Je kunt er heel veel mee, maar snij hem open voordat je het gaat opeten. Ja, doe hem zo vers mogelijk gebruiken. Maar dat weten we niet in de winkel. Dat weten we. Maar moet je deze per se in de winkel kopen? Nee. Je kunt dit prachtig op Bonaire planten. Het is een plant die heel makkelijk groeit in de tropen. Het is een tropische plant. Het heeft weinig water nodig. En het kan makkelijk tussen stenen en rotsen en zandbodems groeien. Want zijn wortels bewegen zich daartussen en op een gegeven moment gaat het zich verdikken. Het is een heel makkelijke plant. In feite zou dit overal kunnen groeien. En het is een wereldvoedsel nummer 1 aan het worden. In Afrika, waar men weinig water heeft, waardoor klimaatverandering het steeds droger wordt, is dit bij uitstek een voeding die makkelijk groeit en waar je in 1 keer heel veel van krijgt. En hoe ga je, moet je die wortels weer in de grond stoppen? Of nee, je doet het met stekjes. Dit is een stek en je ziet zonder dat het in de grond is geweest, dus het heeft hij nu al, na een paar weken dat ik hem heb afgehaald. Laat eens zien, jongens. Heeft hij nu al, begint hij al te schieten, te spruiten. Dus dit is niet eens in de grond geweest en hij begint al te groeien. Hij teert op zijn eigen kracht. Een hele sterke plant. Die begint van zichzelf te groeien zonder dat het in de grond is geweest. Maar nou, als ik deze nou bij spreek, doe midden snij, als je dan 2 stukjes? Ja, als je dat kan. Je kunt hiervan inderdaad 2 stukjes van maken. En dan doe je hem schuin in de grond. Niet recht, schuin. En hoe diep? En ongeveer, je laat maar een kort stuk erboven en het grootste gedeelte gaat erin. Ja? Omdat hoe meer wortels hij kan krijgen, hoe meer yucca je hebt. Dus doe je een klein stuk, dan krijg je 2 wortels. Doe je een groot stuk, dan heb je een heleboel wortels en dan krijg je een heleboel yucca. Maar nou zeg je iets waarvan ik denk, het heeft geen water nodig. Weinig water. Moet ik het dan in het regenseizoen in de grond, of maakt het niet uit? Nee, ik heb deze buiten het regenseizoen omgeplant. En ik heb toch prachtig yucca gehad. Hij moet, als je een plant heeft, misschien 1 keer in de 3 dagen heeft hij wat water nodig. En gaandeweg, dan doet hij het op zijn eigen. En dan geef je eens een keer een scheut water 1 keer in de week. Dan is hij goed. Hij is een wonderplant. In die zin van, je hoeft eigenlijk met deze plant in je tuin geen armoede te lijden. Want heeft dat vitamine ook? Dat is boordevol vitamine. Ja? Heel veel zetmeel. Heel natuurlijk product. En met 1 keer zo'n één stekje haal je dan voorzichtig uit de grond. En dan heb je voor de hele familie al eten. Maar hoe weet je wanneer die rijp is? Want na 9 maanden, dan kun je hem, tussen 7 en 9 maanden kun je hem oogsten. Ja? Nou, dan zie je, normaal, als het jong is, ziet het er zo uit. Ja? Hè? Je herkent het ook, want de bladeren zijn heel typisch. Het is net een hand. Ja. Er zijn maar weinig planten. Ik heb nog nooit een plant gezien die zulke bladeren heeft. Ja. Nou, dus dan op een gegeven moment dan is hij mooi groen. Maar wanneer de vruchten groot genoeg zijn, dan beginnen de blaadjes af te vallen. En dan begint hij kaal te worden. Dat is het moment dat je kan gaan oogsten. Dan weet je van, laat je hem nog een maandje staan als je ziet dat die blaadjes afkomen. Maar na een maand ongeveer, dan weet je van ik kan gaan oogsten. En dan, wat ik doe, ik maak de grond nat. Hè? En dan hak ik het grootste gedeelte eraf, want het zijn toch lange takken. Ja. En vervolgens trek ik hem voorzichtig uit de grond. En dan krijg je al die wortels mee, die yucca, zeg maar. Angelique, je hebt voor mij weer een soort wereldwonder verteld. Ja. En vooral, het zou voedsel nummer 1 kunnen zijn. Het is armoedevoer, noem je het ook wel eens toch? Ja, het is... maar het zit vol met familie. Je kan er alles mee maken. Chips, soep. Soep, je kunt het er zijn nog meer dingen hoor. Je kunt er babyvoeding mee maken.
Je kunt er pannenkoeken mee maken, je kunt er brood mee maken. Je maakt er meel van en dan maak je er brood van. Dus als je zegt, oproep voor de mensen die kijken, want we zijn door de tijd heen, maar het is zo mooi van. Heb je een stukje grond, ga op zoek naar deze stekjes. Of koop een keer eerst in de winkel wat minder hout, je kan het een stukje snijden, stop het in de grond, schuin en je hebt voedsel. Ja. En na 9 maanden kun je hem uit de grond halen. Ook weer 9 maanden, hoe mooi is dat? 7 of 9 maanden, ja. Ja, top. Hey, hartstikke bedankt. Ja. Koyan, ik ga naar jou toe. Ik mag deze hebben voor je, Koyan? Ja hoor, ja. En dan ga ik hem toch uitdagen om hier eens iets lekkers van te maken. Ja. Dankjewel. Ja. Ja, voor het volgende rechtje heb ik mooie barracuda gekregen van Sarpin. En dat kan gewoon op Bonaire. De barracuda die is niet giftig. In het noorden van de Caribische Zee zit een algje en er zit een gif in. En van kleine visjes naar grote visjes. En deze vis die eet de kleine visjes, dus er komt steeds meer gif in. Maar deze is gifvrij, dus we kunnen lekker gewoon barracuda eten. Dat heb ik schoongemaakt, dus een mooi stukje filet. En die wil ik in piccata beslag doen. Piccata is een beetje dik vlijmsbeslag uit Italië met Parmezaanse kaas. Maar ik wil het een beetje een Caribisch steentje geven, dus ik doe er jalapeno peper in. Knoflook, koriander, verse gember. En ik maak het af met een lekkere sausje van het eiland. Flamingo hot sauce. Flamingo tears. Dus ik ben benieuwd, ik heb het nog niet geproefd, dus ik denk dat het een mooie combinatie is. Maar we gaan eerst een beslagje maken. Dan heb ik bloem. Dan gaan we de eieren doorheen roeren. Zodat het klontvrij is. En dan gaan we het afslappen met melk. Tot de gewenste dikte. Het leuke van zo'n beslagje is, het geeft een beetje smaak, maar ook alle sappen van de vis blijven bewaard, omdat het niet kan verdampen, omdat er zo'n mooi laagje beslag omheen zit. Dus de jalapeno pepers, koriander of cilantro, verse gember, knoflook en Parmezaanse kaas. Nou, natuurlijk nog een beetje peper en zout. Een beetje. Dus de visfilet. Ook even licht peper en zouten. Nou, in de koekenpan bakken. Zorg voor goed olie erin, anders blijft hij toch een beetje plakken natuurlijk, net als die eerste pannenkoek. Nou, je kan natuurlijk wel zien dat het roofvis is, je hebt mooie scherpe tandjes. Maar voor de rest, de mens doet hij niks hoor. Ja, je kunt er allerlei smaken van je piccata beslag. Je kan er mosterd in doen, verse kruiden, sambal, allemaal Marokkaanse kruiden. Dus het is een beetje naar je eigen idee, hè. Ik had een mooie uitspraak van Cas Spijkers, een hele goede kok in Nederland. De kookkunst geeft de regels, de smaak de uitzondering. En daar gaat het een beetje om, hè. Nou, even lekker bakken. Even wachten tot het een beetje gestold is. En dan kun je hem omdraaien en doe ik in de oven verder garen. Dan gaat hij mooi rondom. Wordt hij alle kanten tegelijk mooi gaar en bruin. Kijk. Nou, beslag is het mooiste dat je iedere dag vers maakt. Dus als je het 3 dagen bewaart, dan bakt het niet meer zo mooi als de eerste keer. Dus gewoon kleine beetjes tegelijk maken en lekker vers bakken. Nou, de kant in de oven. Nou, ik vond in de tuin nog een leuk takje. Postelijn van Bonaire. Past mooi met de saus. Dus
picata à la Caribbean met een lekker pittig flamingo sausje. Ik denk de tranen in je ogen toch uitziet. Dat geluid hoor je niet zo vaak meer als vroeger. Want steeds meer ondernemers werken samen met de Statiegeld BV. Die recyclen flessen en kratjes. Dat is beter voor het milieu en voor je portemonnee. Maar er is nog meer goed nieuws. Statiegeld bier kun je nu ook krijgen bij de Sunshine Supermarket. Daardoor kunnen voortaan niet alleen ondernemers, maar ook particulieren statiegeld bier kopen. Jij dus. Lijkt me duidelijk. Op naar de Sunshine Supermarket voor je statiegeld biertje. Hoppie-bon, toch? Leni, volgens mij ben je al met pensioen, is het niet? Ik ga nooit met pensioen. We hebben het over dieren op Bonaire. Er zijn een aantal lokale organisaties actief op Bonaire met honderden vrijwilligers. Wat houdt die steun van Dierenlot nou concreet in? Nou, Dierenlot die steunt ze met hele simpele dingen, dat ze vervoer hebben. Ze krijgen wat extra geld ook voor voer, voor steriliseren, castreren, noem maar op. Al die zaken. Al die zaken die je gewoon nodig hebt als je vrijwilliger bent en je wilt een dier redden. En er zijn natuurlijk nog dingen, er moeten nog meer dingen gebeuren. Dus er moet nog meer geld komen. Het gaat om dat individuele dier wat door ons in de problemen is gekomen. Zorg daar ook voor als je er niet meer bent. Heb je een beetje geld over, je erfenis, een legaat, geef het aan Dierenlot. Laat al die mensen die nu zo actief zijn om die dieren te helpen, geef die ook de kans om door te gaan. Het is zo belangrijk. En je weet zeker, en dat is wat ik uit mijn hart kan zeggen, iedere cent wordt gebruikt voor het dier. Hoe kan ik me eigenlijk opgeven als ik iets wil nalaten? Nou, daar hebben ze iemand voor bij Dierenlot. Sander bellen en dat komt helemaal goed. Sander weet precies wat je moet doen. En hoe kan ik dat regelen als ik iets zou willen nalaten aan Dierenlot? Dan kan je mij het beste mailen op nalaten@dier.nu. Nalaten@dier.nu. Lieve mensen, het is daar zo mooi bij jullie en zulk mooi weer. Maar alsjeblieft, voor de dieren is het daar nog niet goed. Doe iets voor de honden, de katten en ook wat gebeurt er op de stranden. Ga acties ondernemen. Help alsjeblieft al die prachtige organisaties van Dierenlot. Geef ze een donatie en doe iets in uw testament. Legaat. Geef niet wat u doet, al is het ook maar 10 euro. Overal zijn we blij mee. Want daarvan, van die 10 euro, kun je weer een dier redden. Nou, wat is er nu mooier als u dat met uw geld kunt doen? Ja, we zijn nu aangekomen in Rincon. Met een prachtige blauwe lucht. Ik denk een graadje of 32 en een absolute stilte hier. En die stilte wordt nu doorbroken door... Ik ben Julianka Clarinde, directeur van Echo Foundation. Echo Foundation. Ook weer een van de beneficiënten van Dierenlot. En die gaan we graag bezoeken. Hey, we beginnen bij het begin, nou eigenlijk bij het eind misschien, bij jullie ambassadeurs. Ja. Ik ben de ambassadeur van Dierenlot, maar dit zijn de ambassadeurs van jullie. Vertel eens, wie zijn dit? Hier heb je Stanley en Baby. Die waren eigenlijk de huisdieren van Jack Chalk. Die was bij Habitat Resort, ook bekend door Captain Dons. En die zijn hier eigenlijk, hebben we een retirement resort voor hun gemaakt. Sinds Jack Chalk is overleden kwamen ze hier in 2015. En dit doen we allemaal met vrijwilligers. Dus we verzorgen ook deze 2 macao's. Die zijn niet inheems van Bonaire. Maar we zetten ons hart voor alle soorten vogels eigenlijk en ook voor deze macao's. Absoluut. En die hebben het hier zelf, die zit al jaren hier, hè? Ja, die zit eigenlijk 2015 bij Echo, maar al eerder, meer dan 30 jaar al, zit vooral Stanley, die was het oudste, die zit daar op het eiland voor zo lang. Ja. Praat hij ook? Stanley die zegt wel een paar woorden, maar niet echt praten zoals de Lora's, de Yellow-shouldered Amazon parrots, die zijn wel gewend om meerdere eigenlijk zinnen compleet te zeggen. Klopt. We gaan naar de volgende attractie. Ja. Ja, en dan kijk ik hier en dan zie ik daar zo'n bordje staan. Prikichi, brown-throated parakeet, Aratinga pertinax. Ja, Prikichi is de lokale naam van onze parakieten. Ja? En een well-known name is also brown-throated parakeet, maar de Latijnse naam is de Aratinga pertinix. Alleen is deze Prikichi niet inheems van Bonaire. Je hebt subsoorten nog op Aruba, Bonaire en Curaçao. Ja? En dat verschilt een beetje qua kleur en ook grootte. Deze is een subsoort van Curaçao en daarom zit hij ook hier met ons opgevangen. Want we kunnen die niet in het wild terugsturen. Want die kan wel reproduceren met een inheemse species. En dan creëren we een nieuwe species. Dat is niet de bedoeling van Echo. Nee, dan zijn ze niet meer inheems. Ja. Dus ze zijn daardoor noodgedwongen hier in gevangenschap. Klinkt zwaar.
Ja, dat klopt en het is hetzelfde voor de Yellow-crowned Amazon Parrots. Die hebben we ook 2 van. Deze waren allemaal geconfiskeerd door de politie en naar ons toe gebracht. Maar het doel van ECHO is eigenlijk de inheemse lora's en de parakieten te helpen om terug naar de natuur te kunnen keren. Alleen als we andere vogels hier dus krijgen, kunnen we dat niet doen, maar we verzorgen ze zo goed. Ja. Met het idee eigenlijk dat ze ooit terug naar hun land te kunnen brengen en daar eigenlijk terug naar het wild te kunnen gaan. Maar tot die tijd moeten ze hier blijven. Ja, en verder begrijp ik, als ze hier komen, omdat ze bijvoorbeeld gewond zijn, worden ze hier weer, weer boven water komen, zeg maar. En dan ga je ze weer trainen dat ze zelfstandig kunnen leven. Ja, dat klopt. Dus we hebben bijvoorbeeld vogels die waren eerst huisdieren, maar ook gewoon vogels die na een aanrijding met de kapotte vleugel eigenlijk naar ons toe kwamen. En die proberen we allemaal te verzorgen totdat ze wild genoeg zijn en goed getraind zijn om terug naar de natuur te kunnen keren. Helder. En dan gaan we nu naar de volgende stap eigenlijk. Want als je op bezoek gaat bij Echo Foundation, de eerste wat je tegenkomt is eigenlijk een heleboel groenkwekerijen. Ja, dat klopt. Want voor de lora's eigenlijk het doel is de bevolking eigenlijk van de lora te zien groeien, de populatie te zien groeien. En als je een grote populatie wil, dan moet je ook een habitat voor hun creëren. En dat doen we met herbebossen. Klinkt zo logisch. Je moet wel voer hebben. Ja. Daar gaan we gauw naartoe. Oké. Ja, en net als in het echte leven van mens en dier, alles begint met zaad. Maar de grap is nou ook, we kennen natuurlijk al lang Johan van Blerk, onze man die alles weet van flora en fauna. En eigenlijk een vaste gast is in ons programma. Die komt hier 1 keer per week, denk ik, zoiets? Ja, 2 keer in de week eigenlijk zit Johan van Blerk hier. En dit is Johan's Tekkie. Het is eigenlijk de werkplek van Johan met alle vrijwilligers. Ja. Want Johan is inderdaad de expert in de boompjes. En die haalt de meeste zaadjes met onze vrijwilligers om alles te kunnen kweken hier bij Echo. De boompjes en de beestjes. Hij vertelt altijd boompjes en ieder beestje is lief. Ja, ieder beestje is belangrijk. Ook de bijen die soms prikken, die zijn lief voor Johan. Oh, zelfs de schorpioenen en de teek, alles. We gaan nou naar de plantjes. Ja. Dan gaat dat zaadje in. Johan dan mee bezig natuurlijk. En zo worden ze binnen hoeveel tijd? Van de verschillende soorten hangt het af een beetje. Maar bijvoorbeeld de kalbas, dat heb je ook hier staan, die groeit heel snel. Maar je hebt bijvoorbeeld de evergreen, zoals de wayaka, die duren langer. Maar dit soort, dat zie je hier, is in mei aangeplant en is nu zo groot. Okay. Dus elke soort, dan heb je ook het dag van het kweken. En dan weten we hoe lang het duurt voordat we eigenlijk een plantje kunnen hebben. En dan krijgen we vanuit dit pootje, gaan ze naar een grotere pot. Ja. We gaan verder. Dit zijn nog dezelfde. Ja, maar niet elke soort kunnen we dus echt per een zaadje kweken. Dus soms hebben we ook een zaadjebank, een zadenbank eigenlijk. Het is gewoon zo'n grote bakje waar we heel veel zaadjes in zetten. En als ze eenmaal groeien, dan gaan we overpotten naar grotere bakjes. En allemaal geselecteerd op dat vogels dit graag willen eten. Klopt, in deze nursery hebben we 54 soorten. Die zijn allemaal soorten dat wel inheems zijn van het eiland, maar ook soorten die de vogels lekker vinden, zowel de zaadjes of de vruchten ervan. Voor mij is 1 feest van herkenning, want we waren een van de eerste, denk ik, die ook zo'n greenhouse hebben. En toen hadden jullie inderdaad nog heel veel kleine plantjes. En er kwamen nog wel 1000 bij ons en die kwamen zo binnen ook. En die konden we water geven, dat deed ik echt zelf, vond ik zo leuk. En dan werden ze opgehaald en werden ze gebruikt voor de herbebossing. Ja, dat klopt. Dus we hebben in het herbebossing project ook babysitters gehad. Dus mensen met een greenhouse die ook voor de plantjes konden verzorgen. Die hadden kleine plantjes meegenomen tot de tijd dat we eigenlijk naar de bos konden en alle plantjes daar konden introduceren. Dan heb bijvoorbeeld Red Palm Village ook een babysit sessie gedaan van eigenlijk het grootste babysit sessie van meer dan 1000 plantjes inderdaad. Maar dan is hier de mama van Echo, die zegt ik wil de kinderen liever bij mezelf hebben. Hè? Ja, nou, onze project was eigenlijk 20.000 boompjes kweken en dat was te veel voor onze greenhouse. Maar we hebben nu al 13.000 boompjes in de natuur aangeplant en daarom moeten we eigenlijk niet zoveel meer. En we kunnen het hier zelf in 4 grote greenhouse zelf, En je hebt hier vrijwilligers en zo, dus beter, veel beter. En dan gaan we een paar stappen overslaan. Ja. En dan zie je wanneer zijn ze zover dat ze beplant gaan worden? Laten we naartoe lopen. Ja. Ja, en dat is net als met kinderen. Dan hebben ze de babyklasjes gehad, ze hebben de opvang gehad en dan moeten ze de deur uit. Ja, dus deze grootte is eigenlijk wat we willen voordat we de plantjes brengen naar een herbebossinggebied. De herbebossinggebieden zijn allemaal omheind om de geiten en de ezels buiten te houden. Maar we proberen toch om te voorkomen dat de
leguanen alles opeten. De plantjes tenminste 60 centimeter hoogte hebben of hoger voordat we dus in de natuur gaan aanplanten. Maar dat heb je wel voor elkaar. Ik weet zo in mijn greenhouse, daar ging er toch weer een hoop aangevreten, ook door muisjes en dingen. Dat heb je goed voor elkaar dan. Ja, dus hier, de greenhouse staat altijd dicht. En we proberen gewoon dus echt, we zijn hier in een vak. Dus dan voorkom je eigenlijk dat alle soorten binnenkomen en de dingen kunnen opeten. En ook in de gebieden, dan gaan we 1 keer in de week water geven. Dus we zijn constant om te kijken of iets fout is. Of bijvoorbeeld een hek open was en de dieren toch naar binnen konden. Dus we doen wel monitoring van de planten ook in het natuur. Komen we bij de allerlaatste nog, en dan moeten we er een eind aan brouwen, dat is jullie winkeltje. Ja, we hebben hier dus een sales nursery als gedeelte van de herbebossing project, maar ook een site, mybonairtree.org, zodat mensen een plantje dat we in de natuur hebben aangeplant kunnen adopteren. En dit helpt eigenlijk om nog de verzorging van al deze herbebossinggebied te kunnen doen na het project aflopen. En hoe werkt dat? Dan kopen ze een plantje en daarmee doneren ze de rest? Nee, het is een symbolische website waar je symbolisch eigenlijk adopteert. Dus je gaat daar en je kan dus voor $10 eigenlijk al helpen voor het wateren van 400 plantjes. Maar ook voor grotere bedragen helpen voor nieuwe herbebossinggebieden. Oké. Dus zeg nog 1 keer die naam, dan zetten we die ook onder in beeld. mybonairtree.org. Kijk, en zo helpen we elkaar, toch? Laten we hopen dat veel mensen... Kunnen mensen ook hier komen kijken? Ja, we hebben bij Echo elke woensdag om 5 uur hebben we een publieke tour. Dus kunnen mensen naar binnen lopen en dan geven we eigenlijk met een tourguide het hele verhaal wat wij hier bij Echo doen. Maar ook een privé tour kunnen ze boeken op onze website echobonaire.org. En dan zie je er altijd zo mooi uit. Ja. Dan zou ik zeggen, doe die tour. Prachtig. Dank je. Dank je. Goeie informatie. Dank je wel voor het visite hier. Ja. En ik hoop dat meer mensen ook het komen zien en ons steunen. Want we kunnen altijd met vrijwilligers hier werken. Johan is er op dinsdag en vrijdag hier. Maar ook op andere dagen als mensen bij willen sluiten, zijn ze altijd welkom. Top, dank je. Terug naar de studio. Ja, Leo, het volgende gerechtje. Oma's gehaktbal. Ik heb lekker gehakt, half om half. Ga ik lekker sappen haar maken met curry. Ja, sambal. Nee, ketchup. Sambal komt er ook in, inderdaad. Maar niet te veel. Beetje gemberpoeder. Ik heb een beetje uienpoeder. Dat is een beetje hard geworden. Ja, het is een vochtig gerucht in de Caribbean. Hè? Knoflook. Ik heb peterselie. Paneermeel om het vocht een beetje bij elkaar te houden. Een eitje. En een scheutje melk. Nou, even goed de handen even wassen. En dan gaan we mooi kneeën. Ja, zo deed mijn oma dat. Maar je kan natuurlijk ook een uitje erin doen van je andere oma. Of de ene oma deed nog nootmuskaat erin. Ik zeg maar iets. Maar dit is mijn recept. Lekker sappig. Even zout erbij. Dan gaan we een lekkere grote bal. En ik vind altijd, de eerste keer opscheppen is altijd het lekkerst. Dus ik doe geen 2 balletjes naar 1 grote bal. En 1 keer al groente op bord, aardappels. En dan kun je in 1 keer doorgaan. Heerlijk. Nou, even lekker rondom aanbakken. Dan doen we verder gaar in de oven. Dan doe ik er straks nog een klontje boter bij, maar dat doe ik pas in de oven, anders verbrandt de boter.
Dan heb je morgen nog een sappig balletje. Bij ons thuis was vroeger op maandag 13 ballen maken in de jus. En zo had je heel de week gehaktbal. En die werd natuurlijk steeds droger, denk ik. Maar ik doe lekker iedere dag een vers gehaktballetje. Kijk. Boter erbij en dan kan hij in de oven. Doen we ondertussen even de groenten. Ik wil een keer met venkel werken. Ik heb venkel mooi dun gesneden. Dan gaan we lekker aanbakken. En dan gaan we dat met dragon doen. Dragon en venkel is een mooie combinatie. Een beetje anijsachtig, een beetje dropachtig. En als aardappel doe ik een knokkie bij. Dus een mooi deegballetje van aardappel. Doe ik even meebakken. Zo lekker groentevenkel. Het wordt zo weinig gebruikt, dat is zo zonde. Peper en zout erbij. En de dragon. Nou, ik bak ze ook een beetje mee. Nog een beetje kleur krijgen. Het hoort erbij, Bonaire, een beetje kleur krijgen. Nou, een klein beetje kleuren, inderdaad, die venkel, dat is wel lekker. Een beetje krokantje eraan. Ja, ik had de gehaktbal natuurlijk voorbewerkt, dus die is gaar. En de groente is gaar. De knokje is meegebakken. Kijk. Een takje erop. Nou oma, bedankt voor het recept, hè. 5 mei, dag van de bevrijding. Je zult zich misschien afvragen, waarom zeg ik dat? Hier naast mij zit Ben Oliano, directeur van Cas Bonaiano, een woningbouwstichting. Coöperatie. Coöperatie. Ja, dat is een stichting, ja. Ik noem het de bevrijding, want wat zij realiseren nu is niet niks. Is 500 sociale woningen met een wachtlijst die er al jaren is. Dus een bevrijding, denk ik, voor mensen als ze straks hun eigen dak boven hun hoofd hebben. Klopt. Hoe ver zijn jullie? Nou, we zijn al zeker 3 à 4 maanden al bezig. Ja? Van de eerste serie van de 600 woningen. We hebben een... 600 zeg je? Nee, van de eerste 500. Of van de eerste 500? Ja. We hebben een lening van 35 miljoen is het rond. We zijn bezig nu met de eerste serie van de 576 woningen in Nieuw-Amsterdam. En we zijn al 3, 4 maanden mee bezig. Oké. Ja. En wat is de planning, dat ze allemaal klaar zijn? Nou, het is een planning dat wij in de 500 woningen gaan we in 7 jaar bouwen. Oké. En het is inclusief infra is het 35, of exclusief 35, inclusief infra is 48 miljoen gaan we investeren in 7 jaar. Maar je hebt nu financiering van 35? De infra betaalt de overheid, dus de overheid moet die 13 miljoen ophoesten. Nederland betaalt 2,9 miljoen dollar voor de infra en het verschil betaalt OLB. OLB doet ook mee? Ja. Ja. Oké. Hey, en dan zeg je die 35 miljoen, ik wil dat alles graag snappen. Die 35 miljoen die zelf bij elkaar gaan, is dat dan een lening? 30 miljoen is een lening en 5 miljoen is eigen inbreng. En dat is een lening gewoon van de stichting? Ja, we hebben gewoon bij de banken geleend en we hebben geleend met een rente van 4,4%. En we hebben dat zelf gedaan, ja, als stichting. Als stichting? Ja. En dan ben jij vaak, denk ik, de woordvoerder?
Nou, ik ben de directeur voor als bestuurder. Ja, precies. Dus jij kwam naar het loket en zegt, mag ik even een hypotheekje van 35 miljoen? Nou, dat gaat niet zo snel. Dat is niet zo makkelijk. Je weet, 35 miljoen is niet niks. Hè? Nee. Dus nee, dat is wel een lange weg. Maar in ieder geval, het is ons wel gelukt. Ja. Maar op zich, hoe groot is de wachtlijst die jullie hebben? Nou, we hebben eigenlijk passief. Wat houdt het in? Iedere jaar moeten de mensen herinschrijven. En de afgelopen, zeg maar, hoe lang ben ik bij die stichting? Ik ben 11 jaar bij die stichting. Mijn eerste opdracht was reorganisatie van die stichting, moeten reorganiseren. Ja. Dat was, toen ik binnenkwam waren we met z'n 37, dacht ik. Okay. En nu zijn we met z'n 13. Dus dat betekent dat er is heel veel gebeurd het afgelopen jaar. Ja. Dus in die 11 jaar hebben we alleen maar 76 woningen gebouwd. Dus mensen komen niet meer herinschrijven, dat is logisch, dat snap ik wel. Ja. Maar nu hebben we passief, dus mensen gewoon ieder jaar komen herinschrijven, dus ongeveer 644. Juist. Ja. Maar nu dat we gaan bouwen en mensen merken gewoon, we hebben een financiering. Dus ik denk dat het volgend jaar heel veel is. Aanvragen weer? Ja, zeker weten. Ik denk hoeveel woningen hebben we Bonaire. Als je me nu zou vragen, ik denk tussen de 12 en 1300 hebben we nodig. Dus 500 is eigenlijk niks. Nee, dus dit is pas het begin eigenlijk. Dit zonder meer, ja, dat is het zeker. Want grond is er nog te krijgen? Grond hebben we heel veel in Bonaire. Precies. Ja. Dus en blijkbaar heb jij een sluitende begroting, anders krijg je die 35 miljoen. We hebben, nou, daarom zeg ik, de eerste jaren hadden wij gewoon moeten kijken, wat moesten we doen met zo'n stichting. Van 37 naar 13. Dus we hebben echt heel veel moeten doen. Ja. Heel veel mensen, familie hebben we naar huis gestuurd, want het was gewoon te groot. Ja. Onze jaarrekening was op orde en nu pas is alles perfect. En nu gaat de bank in jou geloven en nu pas kan je lenen. Eerder is het niet mogelijk. Nee. Ja. Nee. En wat is het is sluitend, dat betekent ook dat je al bepaalde huurprijzen hebt vastgesteld? Alles is vastgesteld. Onze business case hebben we gemaakt voor die 500 woningen. En ik moet zeggen, we hebben een samenwerkovereenkomst met een woningcoöperatie in Nederland. Okay. Dat is Stichting Thuis in Eindhoven. Okay. En we hebben heel goed samenwerken, het is gewoon kennisoverdracht. Bepaalde dingen weten wij niet zo goed, dan vragen wij en dan helpen ze ons eigenlijk voor niks. En dat gaat heel goed. En die business case hebben we ook samen met hun gedaan en ook samen met Binnenlandse Zaken, BZK. En die business case hebben we inderdaad aan de banken gegeven en we hebben die lening. En ongeveer 3 weken geleden hebben we van BZK, maar BZK heeft gezegd, we willen graag even controleren, is jullie business case inderdaad goed? Hebben ze audit gedaan? Nou, we moeten trots zijn. Het is een perfecte business case dat wij zelf alles kunnen betalen en alles is haalbaar. En dat is ook denk ik als je dat hele bestuursakkoord ziet met die 10 punten, is huisvesting er ook één van. Maar ook dat inderdaad de samenwerking met jullie als stichting, als private onderneming zeg maar, samenwerken met de OOB, maar laat het werk gebeuren ook door de mensen die er verstand van hebben en die ervoor gaan. Is een beetje misschien mijn visie. Dat zijn jouw woorden. Daar hoef je niks op te zeggen. Nee, inderdaad, daar ga ik ook niks zeggen. Het zijn de woorden die ik ook van politici hoor. Laat die controleren, laat die besturen. En laat de mensen op het eiland gewoon vooral ook zelf doen. Wat is heel belangrijk is, heb ik altijd gezegd en dat blijf ik zeggen. Vroeger, wie benoemde de raad van commissaris van zo'n stichting? Dat benoemde de bestuurcollege. Ja. Wat gebeurt dan? Als de bestuurcollege moet benoemen, dat zijn allemaal politieke benoemingen. Ja. En zodra je mensen politiek gaat benoemen in een stichting, dan kan je per direct zeggen, stoppen jongens, want dat werkt niet. Ja. Onze stichting, we hebben nieuwe statuten. En dan moet ik heel blij zijn, de Eilandstraat heeft eigenlijk, alle 9 heeft gewoon ja gezegd. Okay. En nu eigenlijk, wij bepalen zelf wie komt als raad van toezicht in onze stichting. Ja. Punt 1 is, dat is good government. Je mag niet op politieke lijst staan, je mag niet voor de overheid werken, ook niet voor de Rijksoverheid. Dat betekent politiek houden we gewoon buiten. Ja. En we hebben een profiel, goed opgeleide mensen, financieel, maatschappelijk. We moeten bouwen, dus iemand met verstand van bouwen. Dus we hebben gewoon heel goed opgeleide mensen in onze bestuur. En dan pas kan je eigenlijk goede werk doen, anders wordt het heel moeilijk. En dat is heel belangrijk. Zijn de huizen te betalen? Nieuwbouw nu, 1 slaapkamer is $482. $. 2 slaapkamer is 537, 3 slaapkamer is 597. Maar ik moet zeggen, Bonaire betaalt wel huursubsidie. We krijgen nu
Onze begroting zegt dat OLB, Eiland Gebied Bonaire, ons 9 ton moeten vertalen, ongeveer 9,5 moeten betalen aan huursubsidies, ze betalen 7. Ja. Als iemand bijvoorbeeld een huis van 3 slaapkamers, een voorbeeld, $500, de mensen kunnen, die familie kunnen alleen maar $200 betalen. OLB betaalt die verschil. Oké. Dus de mensen krijgen huursubsidie. Maar die is wel gemaximaliseerd tot die 9 ton, of niet? Op dit moment hebben we nog steeds geen maximum op Bonaire. Oké. Toch niet toe, maar het kan wel. In het regeerakkoord waar we hebben getekend tussen Bonaire en Nederland staat er nu over eilandgebied Bonaire. Moet door de eilandstaat. Er zijn een paar verordeningen die we moeten aannemen. En de eerste jaar, als het doorgaat, de eerste jaar tot 2018, zeg je dat goed, 2019 betaalt eilandgebied Bonaire huursubsidie aan onze stichting. Volgende jaar 2019 gaat Nederland betalen en binnen 2 jaar gaat Nederland het overnemen van, dus aan Nederland doen, niet alleen voor onze stichting, voor heel Bonaire, ook voor particulieren. En dan vind ik dat heel goed. Perfect, ja. Dan vind ik dat iets heel positiefs. Ja, maar dat zit in die nieuwe punten allemaal. Dat zit in die punten, maar die bestuurakkoorden zitten al in die punten. Dat bedoel ik, ja. Dat is één van de punten dat ik zeg gewoon, dat is perfect. Ja. Zo help je gewoon niet alleen aan onze huurders, maar je hebt ook particuliere mensen die heel veel geld moeten betalen aan particuliere woningen, want die krijgen ook een subsidie. Ja. Hey, wat is het profiel van de mensen die bouwen? Nou, we hebben kijk, het is openbare aanbesteding, dus we praten over heel veel geld, dus openbare aanbesteding. Ja. En we hebben gewoon een aannemer, Bonaireaanse aannemer, die bouwen nu op dit moment voor ons en dat is prima, ze doen het goed. Jij zegt een gewone Bonaireaan, meestal zijn het gelijk met Nederlandse bedrijven. Nee, dit is een Bonaireaanse bedrijf, die bouwt voor ons. Ja, zonder meer. Ja. Hey, en heeft het eco-kantjes gekregen, zonne-energie? Dat is een goede vraag. En ik ben nu bezig inderdaad met een consultant om te kijken naar alle woningen van ons, alle 1000 woningen. Dus we hebben nu 500, we gaan 500 bouwen, dus dan 1000. We hebben een plan, die plan is nu, ik heb het toevallig gisteren gekregen in concept. Maar de bedoeling is dat wij inderdaad alle 1000 woningen komen zonnepanelen erop. Juist. En we zijn bezig met de web, ook wat er is, het bedrijf van Bonaire, om te kijken samen met Eilandgebied Bonaire, samen hoe gaan we dit doen om de woonlasten van onze huurder naar beneden te brengen. Dat is eigenlijk de bedoeling. En het milieu te beschermen. Ook nog, ja. En het web die roept het al jarenlang, let's do it together. Toch? Dat is een slogan. Daarom zeggen, laten we het maar doen. Daarom zeggen dat samen moeten we gaan doen. Ja, precies. En zeker als je nu gaat bouwen, kan je al die dingen nu nog doen. Later doen is altijd duurder. Nee, nu moet je dat doen. Ja, precies. Ja. Het moment is nu en nu moeten we dat doen. Juist. Ja, zonder meer. Juist. Nou, ik vind het is, wat ik al zei, voor een heleboel mensen denk ik een bevrijding om een eigen huis te hebben. Ja. En de kansen zijn er, maar laten we hopen. Als het businessplan is goed, daar ben ik van overtuigd, zeker ook met de huursubsidie, dan zou je eigenlijk nu ook kunnen beginnen met de volgende 35 miljoen binnen te halen, of niet? Nou, hier zijn we met de eerste fase van die 500 woningen. Ja. Maar wat je zegt, het is waar, ik denk over 1,5 jaar moeten we al de business voor de volgende 500 moet klaar zijn. Je moet met de banken gaan praten, je moet gaan kijken, krijg je een betere rente. Maar inderdaad, dan moet je niet wachten over 5 jaar, want dan ben je altijd te laat. Dan ben je te laat, inderdaad, over 1,5 jaar. En er is in de wereld zat geld van rijken, zat geld die het graag ergens willen. En als ze 4,5% rente krijgen, ze staan in de rij, denk ik, voor een goed plan. Is het zo? Ja, vind ik wel. Kijk, geef me een telefoonnummer. Ja, geef een telefoonnummer. Ik ga ze morgen bellen. Maar dat zegt iedereen altijd, jongens, voor een goed plan, er is altijd geld. Het is een verschil tussen zeggen en doen, hè? Dat weet ik wel. Maar jij gaat het redden. Hey, top. Ik hoop het, dank u wel. Ik zie dat je het doet. Dank je wel. Ja, toetje vandaag wil ik iets met gedroogde vruchten doen. Ik heb dadels, ik heb appel, pruimen en abrikozen. En daar wil ik een soortje, een zoete kies van maken. Dus wil ik met amandelspijs in plaats van suiker. Gaan we even lekker oplossen in het ei. Het is wel leuk, wat vorige week over de tamarinde. En dit is dan de dadel. En de tamarinde noemen ze de dadel van India. Dus het komt toch weer een beetje terug, hè? Oké. Nou, ik heb amandelmelk, dat gaat erbij. En dan komt er nog een eitje bij, voor de binding. Ik heb citroenrasp voor het frisse smaakje. Ik wil ook een beetje minten doen voor het frisse.
Kijk, een beetje in stukjes snijden. Misschien wel leuk als ik een klein beetje marineer met Francilico. Dat is een mooie liqueur van hazelnoten. Een klein beetje erin. En ik vind het ook wel leuk om er toch nog een kers in te doen. Ik weet niet waarom dat is, maar dat komt dan in je op. En dan doe ik dat maar. Hè. Als het in me opkomt, dan zal het wel goed wezen. En ik heb ook nog een beetje gedroogde vijgen gevonden. Dat is ook wel grappig. Nou, ik heb een vormpje even bekleed met bakpapier. En die gaan we dan mooi vullen. En zo. En dat vind ik wel leuk dat er nog een krokant laagje van amandeltjes bovenop komt. Dan blijft het een beetje terugkomen, hè, de amandelen. Nou, ik kan het mooi in de oven, 170 graden ongeveer. Maar ja, de zendtijd is duur dus. We gaan gewoon door, want ik heb hem voorgemaakt. Ik heb hier deze nog een laagje filodeeg eromheen gedaan. Vind ik wel, is niet echt nodig, maar het mag, dus dat staat wel leuk. Kijk. Laat hem even een beetje afkoelen in de koelkast, dan kun je hem beter snijden. Dan kun je hem altijd nog een klein tikje in de oven geven om een beetje de kou eraf te halen. Nou, dan hebben we een leuke kies als dessertje. Ik heb nog een beetje vanillesaus gemaakt. Het is allemaal terug te lezen op brunsandbabbels.nl. Er staan alle recepten voor 4 personen. Een takje mint, want dat komt dan ook weer terug. Nou, een leuke zoete quiche met gedroogde vruchten en vanillesaus. Leo, kom je even proeven? Of heb je geen tijd? Ja, ik ben zover, Cor-Jan. Ja. Ja, het drankje vind ik altijd wel lekker natuurlijk, maar ik moet zeggen, dit heb ik jou zien maken. Dat ziet er ook erg smaakvol uit. Maar toch even een vraagje. Ja. Dat groene zo, kan je het ook gewoon opeten? Ja, dat is mint, ja, dat kun je eten. eten. Je kan er ook thee van maken, maar in principe als het op bord ligt, moet eetbaar zijn. En dat kan gewoon. Heb de kijkers al gezien? Ja, ja, denk het wel. Hey, ik kan nog iets anders even zeggen. Ja? Wat me nou altijd weer opvalt, is dat je hebt een immense keuken daar met 6 pitten, alles erop en eraan. Maar je doet alles op 1 inductieplaatje. Ja. Dat doe je voor tv waarschijnlijk. Dat de mensen kunnen zien. Ja. Maar aan de andere kant, ik denk mensen die op vakantie zijn, die hebben vaak maar 1 pitje. Dat is ook zo. In een studiootje of in een hotelkamer. En die kunnen dit dus allemaal maken. Ja, een beetje mee spelen inderdaad. En de oven is wel belangrijk. Een oven ja, die een beetje warm houden, maar inderdaad ja. bakken, even warm houden. Ja, die ondertussen met de oven andere bakken. Ja. Een beetje nadenken, een beetje plannen. En een beetje creatief. En een beetje liefde ook natuurlijk. Ja, hè? zeker, zeker. Hey, ik vond het weer een boeiende uitzending. Ja. Nog even weer voor de duidelijkheid, kijkers. Al deze gerechten zijn te zien op brunchandbabbels.nl. Daar kun je ze allemaal terugvinden van alle afleveringen. En ik zou zeggen, proost. Proost. Veel kijkplezier. Ook weer via internet eventueel. En tot volgende.